ik was aan het uitmesten en toen schoot het erin. Ja. Nou ja, dus toen moest ik eens hier de ABP doen. En toen dacht ik, als ik van veel blijf bewegen en nou, dan is het morgen wel weer beter. Ja. Ja, we zitten Goedemorgen. in een druk rondje. Ik ben er ook al te horen van. Wat is er aan de dag? Nummer 1 is uitgevallen. Nummer 1? Ja. Oh. Dat is wel even. Nou, we hebben nummer 23 en dat is een bijschrijver. Waar gaat dat nou tegen? De wijsheid in de thuis, toch? Ja. IBOP vandaag in Warga. En ik weet niet hoe ver de ruiters zijn met warming-up. Of iemand al klaar is om te starten, aangezien nummer 1 uitvalt. Willen wij graag beginnen met nummer 2. Maar mocht iemand anders al wel zo ver zijn, dan kan de eerste wat ons betreft de baan inkomen.
Degene, dat is nummer 2. Xandra van Markzaten wordt voorgesteld door Lisa Bergsma. Lisa, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes. Binnenkomen uit mijn graf. Zijn linkerhand. Zijn linkerhand. Eén grote volte. Eén grote volte. F, hand veranderen, enkele passen midden eraf. F, hand veranderen, enkele passen midden eraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M stap. C, M, stap. B, afwenden. B, afwenden. E, linkerhand. Tussen K en A draf. K, A draf. M, C, galop. MC galop. Eén grote volte, enkele sprongen midden galop. K-A draf. K-A draf. F1 hand veranderen. F1 hand veranderen. Eén grote volte. Eén grote volte hals trekken. Eén A teugelse maat. CM galop. CM galop. P
grote volter. B grote volter, enkele sprongen met het galop. F A draf. F A draf. K hand veranderen middendraf. K hand veranderen middendraf. EK stap. EK stap. KF hals trekken. K hals trekken. F teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden. F teugels op maat. Tussen X en G half houden en vliegen. Mark Staten, heel vriendelijk voorgesteld door Lisa Bergsma. Het ziet er heel makkelijk uit en functioneel, een paard wat zich fijn laat werken. Wat wij zouden willen, Lisa, is dat hij nog directer reageert vanuit het achterbeen. En eigenlijk met meer power de hele proef door meer naar boven blijft lopen. Dus dat het beeld al, zeker voor de 7-jarige, nog meer kracht en draagkracht uitstraalt. En dat je hem vooral ook in het schakelen dan nog meer balans en nog meer naar boven kunt laten lopen. Dat doet hij in de overgangen wel makkelijker dan in de verruimingen. En we vinden de galop ook echt makkelijker gedragen en meer vanuit achterbeen, zeker rechtsom, vergeleken met de draf. Hij krijgt vandaag de volgende cijfers. Stap en draf een 7, galop een 8. Houding balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en impuls een 7. Komt ermee op een totaalscore van 79 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 3. Bente van Brouwersheim. Wordt voorgesteld door Marit de Vries. En Marit, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes.
Dat was de proef van nummer 3, Bente van Brouwersheim. Gereden door Marit de Vries. Marit vriendelijk voorgesteld. Zouden wel graag willen zien dat hij iets meer reactie geeft op je been. Dat je hem niet te veel hoeft te ondersteunen, de hele proef. Wat ook je activiteit en het totaalbeeld ten goede zou komen. Met name in stap en draf. Om te beginnen met het stappen. Daarin zou het paard meer mogen schrijden. Meer ruimte en lichaamsgebruik mogen tonen. Blijft daarin nu nog iets afgepast. In draven mist het paard nog iets kracht en draagkracht. Moet daarin actiever en makkelijker in balans lopen en makkelijker schakelen. Het galopperen doet het paard echt met veel lichtvoetigheid en veel gemak en heeft daarin veel techniek, met name linksom. We zouden dat eigenlijk graag terug willen zien, ook in het draven, dat hij daarin dezelfde handigheid en hetzelfde gebruik van het achterbeen laat zien. Hij heeft vandaag de volgende cijfers: stap een 6, draf een 6,5, galop een 8, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6,5, impuls een 7. Hij komt daarmee op een totaalscore van 73,5 punt. Ja, de Schelling uit de boot. We moeten heel even wachten tot de volgende combinatie gereed is. En dan zien we wie er als eerste de baan in komt.
5, Bente van Bloemhof, voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, kun je wat ons betreft beginnen. Succes. AXC binnenkomen, arbeidsdraad, C links. C op de linkerhand. C op de linkerhand. Dan bij EBE, grote volte. En dan bij FXH, vanaf veranderen, daar bij enkel pas middendag. Bij FXH, vanaf veranderen, daarbij enkel passen in de middendraad. Bij C, slangvolte met 3 bogen. Tussen de C en de M, overgang, arbeidsstap. C en M, overgang, arbeidsstap. Bij D afwenden. En links. En dan tussen K en A, overgang, arbeidsdraad. Tussen K en A, overgang, arbeidsdraad. Tussen M en C, arbeidsgeloof links. M en C, arbeidsgeloof links. En dan EBE, grote volte en gestollen middengeloof. EBE, enkele sprongen, middengeloof. Tussen de K en de A, overgang draad, F en vanaf veranderen. F1 vanaf veranderen, E, B, E, grote volte, daarbij gehaald laten trekken. En dan tussen E en H, cirkel zo laag, tussen Z en M,
Nou, de fanclub is al blij. Dit was de proef van nummer 5, Bente van Bloemhof. Nou, wij werden ook wel blij van, zoals je door de draf heen stuurde, zo met heel veel go en mooi gepresenteerd en heel fijn vanzelf. Voor nog een hoger cijfer zouden wij toch wel willen dat hij daarin nog meer gesloten blijft en nog meer naar boven in dat draven. Maar dat is wel een mooi beeld met een mooie houding. In stappen zouden we nog iets meer lichaamsgebruik willen zien. En als je hem verruimt, dat hij daar in de pas iets meer blijft afmaken. Dus dat hij dan niet al het voorbeen te snel optilt. Omdat hij daar in het lijf eigenlijk gewoon nog iets meer mee mag doen. Dus dat is nog gewoon waar hij iets meer handigheid in mag hebben. Galopperen linksom is eigenlijk nog iets loperig. Kan hij iets meer in balans gedragen. Rechtsom heeft hij daarin al wel meer kracht en balans. Krijgt daarom de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5, galop 7. Houding balans 7. Souplesse 6,5. Schakelen een 7 en impuls een 7,5. En komt ermee op een totaalscore van 77 punten. Volgende combinatie in de baan is nummer 4. Suzanne wordt voorgesteld door Leonie Evink. Leonie, als je zover bent, kun je wat ons betreft beginnen met de proef. Succes.
daar zijn we. Nou, wij hebben gekeken naar Suzanne, voorgesteld door Leonie. Echt een powerhouse waar binnenkwam. En gewoon ongelooflijk met hoeveel afdruk en hoeveel go dat het paard door de baan blijft gaan. En dan hebben we het idee, het eerste deel een beetje in de weg. Dat we zeggen van paard ga even ademhalen. Dat losgelaten blijft. En dat zat hem dan ook in de stap een beetje in de weg. Kijk, dat kunnen we nu nog wel even zien dat ze eigenlijk geen geduld heeft om te stappen. In de draf zien we gewoon heel veel afdruk, heel veel go, mooi gedragen. En in de galop, daar zien we gewoon echt heel veel, wat gewoon mogen wij bijzonder noemen. Van de manier van aangalopperen, zo gesloten, zo goed op het achterbeen. Heel gemakkelijk schakelen in die galop naar de verruiming. Ondanks dat hij zoveel go heeft, dat hij ook heel gecontroleerd weer terugkomt. En dan de overgang naar de draf, daar lieten ze nog eens even zien wat het paard in staat is om te verzamelen. Dus de galop vonden wij behoorlijk uniek. Het is een aandachtspunt om hem aan de voorkant open genoeg te houden. Maar toen er uit onze kant even een opmerking over werd gemaakt, lukte dat goed. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6 voor de stap, een 8 voor de draf, een 9 voor de galop, een 8 voor houding en balans, een 7,5 voor de souplesse, een 8,5 voor het schakelen en een 8 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 86 punten. Gefeliciteerd. Dan gaan we verder met Hinde R, voorgesteld door Joyce Haier. Joyce, heel veel succes. Binnenkomen met arbeidskracht.
nummer 16, de R, voorgesteld door Joyce. Joyce netjes voorgesteld. Een paard wat zich durft te presenteren, veel techniek in de benen. Soms heeft hij nog moeite om het lichaam los te laten. Als hij in de draf wat te gehaast wordt, wordt hij ook net iets te duwerig in het lichaam. Dan kan hij nog net iets meer blijven dragen. In de galop zien we juist dat hij daar wel gemakkelijk in schakelt. Het grootste probleem zit even in de stap dat hij achter kort lang stapt. Hij stapt rechts achter korter dan links. Dus dat is even het probleem van vandaag. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 5,5, de draf een 7, de galop een 7,5, houding in balans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 7, impuls een 7,5 geeft een totaalscore van 75 punten. Dan gaan we verder met nummer 6. Lika van de Osterbachtaal, voorgesteld door Marit Dreusien. Marit, jij mag zo direct starten. Succes!
Lika van der Bachtal, voorgesteld door Marit. Marit netjes voorgesteld. Een paard met een hele ruime beweging. Wat gewoon in de draf en de galop gewoon mooi beeld geeft. Paard met een heel mooi front. We moeten in de stap wel zorgen dat hij daar zijn balans kan houden. Want daar heeft een beetje moeite dat hij daar zuiver in de tak blijft. Want hij is gewoon te vaak te snel weg met het rechter voorbeen. En dat het achterbeen dan onvoldoende aansluit. De galop is echt groot, schakelt groot. Zullen we willen zien dat hij zich daar nog weer iets meer op het achterbeen terug kan komen. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 5,5, de draf een 7,5, de galop een 7, balans een 7, souplesse 7,5, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 75,5. Dan gaan we door met nummer 8, Imre SR, voorgesteld door Bo Oudhof. Bo, succes!
De proef van Imre SR, gereden door Bo, was echt wel veel energie en veel power. Bo, we zouden wel graag willen dat je hem nog ietsje mooier van de hand af kunt houden. En dat je hem niet de hele tijd moet gaan remmen. Maar misschien voelt het alsof je daar dan je controle wat verliest. Maar dan kun je hem eigenlijk wel net ietsje meer vanuit het achterbeen naar die hand toe blijven rijden. En maakt hij ook mooier houding. Anders dan wordt die voorkant net een beetje kort. En dan is het beeld net iets wisselend. Dat hij momenten heeft dat je er eigenlijk heel blij van wordt. En dat hij met heel veel power en gedragenheid zich presenteert. En dat je daarna eigenlijk het weer moet gaan corrigeren waarmee het een beetje wisselt. Galopperen heeft het paard heel veel afdruk en heel veel buiging in de gewrichten. Maar daarin ook is het net een beetje de afstemming dat hij makkelijker reageert en makkelijker zich laat schakelen. En we zouden willen in het stappen in de proef dat hij daar nog iets meer lichaamsgebruik laat zien. Dus we zien kwaliteit genoeg. We zouden willen in de rijerij dat hij nog net wat makkelijker open blijft aan die voorkant en meer op je blijft wachten en zich blijft dragen. Maar zeker kwaliteit in de manier van bewegen. Krijgt vandaag de volgende cijfers. Stap een 6,5, draf een 8, galop een 7,5, houding, balans en souplesse een 7, schakelen een 8 en impuls een 7,5. Komt ermee op een totaalscore van 80,5 punt. De volgende in de baan is denk ik nummer 9. Warner wordt voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Jelmer, succes. AXC binnenkomen, arbeidsdraf. C linkerhand. Tussen K en A, oogheid en arbeidsdraf. Tussen de M en de C,
EBE, Grote Volte, Engelsbrongen, middenloop. Tussen K en A, overgang naar de draf. En dan FE vanaf veranderen. EBE, Grote Volte, hals laten strekken. Tussen E en H, de teugels op maat. Arbeidsgeloof recht. EB, Grote Volte, middengeloof, enkele sprongen. Tussen F en A, overgang naar de draf. En dan KXM, hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, overgang stap. Tussen E en K, overgang stap. En dan bij KAF de hals laten strekken. KAF, hals laten strekken. Dat was nummer 9, Hotske van der Marne, voorgesteld door Jelmer. Jelmer, fijn gereden. Voor ons idee heb je er alles uitgehaald wat erin zit. En een paard makkelijk gepresenteerd en fijn op eigen been laten lopen. Het is een heel sympathiek beeld zo, makkelijk stappen. Daarin kan hij nog wel iets meer lichaamsgebruik laten zien en nog iets meer blijven schakelen. Maar zeker ruimte en kwaliteit over de benen. In draven ook, blijft paard makkelijk schakelen en doet de overgangen makkelijk. Alleen heeft daar nog iets moeite soms met gesloten blijven in het verruimen. Galopperen, makkelijk aangalopperen, makkelijk ook een overgang terug. Eigenlijk hetzelfde ook daarin in de verruiming, kan hij nog iets meer in balans blijven. Maar laat zich wel heel fijn werken en blijft heel fijn. Dus om naar te kijken. Krijg vandaag de volgende cijfers. Stappen, draf een 7,5. Galop een 7. Houding en balans een 7. Souplesse 7,5. Schakelen een 7. En impuls een 7,5. En komt ermee op een totaalscore van 80 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 11, binnendiller van het koetshuis, voorgesteld door Leonie Evink. En Leonie, succes met de proef.
De proef van nummer 11, minder delen van het koetshuis, is gestaakt. Omdat hij achter wat wisselt in het ritme. En daar willen we hem eigenlijk vandaag niet op scoren. Dat hij niet een lagere score krijgt dan die verdient. Dus helaas is deze proef beëindigd. En wachten we op het volgende paard wat er in de baan komt. Ik denk nummer 12, Fancy van der Vaart met Ingeborg Klooster. Maar we wachten het even af.
Dat was de proef van nummer 12, Fancy van der Vaart, voorgesteld door Ingeborg. Ingeborg knap gereden, ondanks de spanning die het paard had in het begin voor de proef. Liet hij zich in de proef wel goed werken en liet heel veel actie zien. Wat voor ons gevoel in het draven ook echt wel iets positiefs opleverde. Wat jij kon gebruiken, wat eigenlijk wel heel veel uitstraling gaf en een sympathiek beeld. Alleen in het stappen en het galopperen, ja, of dat nou van de spanning kwam, dat je dat in de weg zat, of dat hij daar nog gewoon zijn lijf iets meer moet gebruiken. Maar het stappen was eigenlijk net iets te gespannen, hield zich wat vast in het lichaam, waardoor hij eigenlijk net een keer meer mag schrijden en meer doortreden. En het galopperen met name linksom, dan deed dat wel handig, dat je die volte opnieuw deed, waar het iets fijner in balans gedragen werd. Maar hield het paard zich wat vast, ondanks dat je wel heel veel achterbeen hebt, heb je dan eigenlijk te weinig zweefmoment dat hij te snel weer een been aan de grond zet en daarin meer mag dragen en mag blijven rollen. Je krijgt daar de volgende cijfers voor vandaag. 6,5. Volgende paard in de baan is nummer 13, Jente van Velzit. Voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Jelmer, succes met de proef. M en Z galop. M en Z galop. 1, 2, 1. Grote volte. Even gesprongen in de middenloop.
KXM, een hand veranderen. Uitstrekken, enkele pasjes. Tussen E en K stappen. K, A, F, hals laten strekken. Wij hebben gekeken naar nummer 13, Jente van het Veld, zich voorgesteld door Jelmer. Jelmer, wij vinden dat jij dit paard heel handig hebt voorgesteld. Echt slim gereden. Weet je, het paard laat op zich een hele constante verrichting zien. Constante houding. Maar we missen een stukje lichaamsgebruik in de... Hij loopt niet zo overhaald. Maakt weinig buiging in het achterbeen. Wat meer doorkomen erachterbeen. Dat hij gewoon net even wat vlugger wil aantreden. Want gewoon de reactie wat vanuit het achterbeen komt, vinden wij te weinig. Maar ondanks dat stel je hem wel heel correct voor en laat hij gewoon een hele constante verrichting zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor de galop, een 7 voor de houding in balans. 6,5 op souplesse, 6,5 op het schakelen, een 7 op de impuls, geeft een totaalscore van 75 punten.
EK Arbeidstap. EK Arbeidstap. KAF Halstrekker. EK Arbeidstap. KAF Halstrekker. KAF Halstrekker. F. Maat. FXT Wenden. F. Maat. FXT Wenden. Maat. FXT Wenden. Tussen XFT Malhouden. Tussen XFT Malhouden en Willige Ute Frieske Grieten, voorgesteld door Marlot Karsten. Vriendelijk gereden, Marlot. De paard presenteert zich heel mooi in het draven en heeft daar een heel sympathiek beeld en een fijne aanleuning. Kan daarin nog wel iets meer kracht en draagkracht ontwikkelen, ook om makkelijker te schakelen. Zoals in het verruimen, dat hij daar nog meer vanuit het achterbeen blijft komen. Maar vooral vandaag heeft hij wat moeite met de zuiverheid in de stap. Met name als je hem in de hand stelt. In het op lengte stappen is het minder bereikbaar. Maar vaak maakt hij de pas net niet af dat hij het linkervoorbeen al heeft opgetild voordat het achterbeen het verdrijft. Dus dat is erg jammer. En het galopperen zouden we nog iets meer willen dat het paard sprong maakt en meer zweefmoment toont. Nu heeft hij daar nog iets moeite om zichzelf te dragen. Waardoor hij eigenlijk te snel weer een been aan de grond heeft en mooier zou blijven springen en rollen. Om daarin ook te kunnen schakelen. Krijgt daar de volgende cijfers voor. Stap een 5,5, draf een 7,5, galop een 6, houdingbalans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7,5. Komt ermee op het Het volgende paard in de baan is nummer 15, Trinke R. Wordt gereden door Esther Hoekstra. Esther, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes!
Dat was de ploeg van nummer 15, Trinke R. Voorgesteld door Esther Hoekstra. Esther, handig gereden. En een mooi plaatje. Oh wacht, ik hoop dat ik de microfoon niet weet. Beter plaatje, doordat jij hem zo stoer naar voren rijdt. Maar eigenlijk levert dat soms wel wat meer snelheid op dan dat het meer draagkracht ontwikkelt. En dat het paard daarmee ook blijft schakelen en vanuit het achterbeen blijft komen. En in het draven kan hij dat nog wel verwerken. Maar in de galop, met name linksom, vindt hij dat echt moeilijk om daarin dan te blijven rollen en sprong te houden. En dan zet hij snel weer een been aan de grond. Vindt hij dat in het schakelen lastig om in de drietak te blijven en sprong en zweefmomenten over te houden. Rechtsom is dat wel een stuk makkelijker. Kun je hem ook beter op eigen benen houden. En met name het stappen in de
verrichting, beide stapgedeeltes, heeft hij moeite met het ritme vasthouden. En ja, blijft hij te kort en te haastig in de benen om daarin meer tot schrijden en ruimte maken te komen, helaas. Krijgt vandaag de volgende cijfers. Stap een 5, draf en galop een 7, houding balans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 71,5 punt. De laatste combinatie van de rijproef verwachten we in de baan. Dat is nummer 16, Brecht H. Wordt voorgesteld door Jelmer. Jelmer, ik weet niet of je zover bent. Maar zo ja, dan kun je in de baan verschijnen en met je proef beginnen. Succes! Nummer 16 komt na de menproef van nummer 17. En nu hebben we een bijschrijving. 16a. Ines van het Pompenblad wordt voorgesteld door Suzanne Wind. En als je zover bent, Suzanne, dan kun je de proef beginnen. Succes!
gekeken naar Ines van het Pompenblad, gereden door Suzanne Wind. Suzanne stoer gereden, paard maakt een heel mooi plaatje in de draf, schakelt vanzelf en heeft een heel makkelijke houding en een fijne manier van lopen. In het stappen zouden we willen dat het paard nog iets meer ruimte en lichaamsgebruik laat zien. Het stappen is wel correct. En dat ze eigenlijk ook wat in de galop heeft het paard wel techniek, maar zou je die iets meer rust mogen houden en daarin meer ruimte en zweefmoment en daardoor iets meer draagkracht kunnen houden. Maar hij schakelt makkelijk en hij heeft een heel mooie houding en zeker ook voldoende reactie vanuit het achterbeen. Ik krijg daar de volgende cijfers voor. Stap een 6, draf een 8, galop een 7. Houding, balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en impuls een 7,5. Hij komt daarmee op een totaalscore van 77,5 punt. Nou, we doen alles een beetje door elkaar. Volgens mij is dit nu nummer 17, Edda van Madame, voorgesteld door Age Okkema. Doen we één menproef en dan weer een rijproef? Of één menproef, pauze en een rijproef? Ah, goed. Ja, houdt het spannend. Hey. Ja, is goed hoor. Succes. AXC binnenkomen in draf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. E, 2 keer, zo kloppen.
17, Era van de Madame, gereden door Eigen Okkema. We zien een royaal paard. Ziet er op zich krachtig uit. Het probleem is dat het achterbeen te veel achter de massa blijft. Die moet er gewoon meer onderkomen. En dat hij daar van daaruit meer natuurlijke balans in het opwaartse gaat krijgen. Want hij blijft gewoon de gehele proef te veel naar de voorhand toe lopen. En dan wordt hij in de galop nog eens een keer een beetje langer. Dan loopt hij nog eens wat meer van het achterbeen af. Dus dat is gewoon nog even het probleem van het paard. In de stap laat hij ook wat wisselend beeld zien. Is hij soms iets ongelijk in het achterbeen en in de stap heeft hij moeite om zich ook los te laten. En hij houdt zo'n beetje een dansende stappas over zich. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 5,5, de draf een 6,5, galop een 6, houding in balans een 6, souplesse 7, schakelen een 6, impuls een 7, geeft een totaalscore van 68 punten. Nu is er eerst een korte pauze. Een hele korte plaspauze en dan gaan we verder met nummer 16, 18. Dan gaan we verder met nummer 18, Vrouwtje W. Ook voorgesteld door Agen.
Dat was de proef van Vrouwtje W, nummer 18, klopt hè? Ja, ik zag het nummer niet. Dan heb ik het goede paard genoteerd. Een paard met heel veel voorkomen en mooie houding, een lichtvoetige manier van draven. Een paard wat veel reactie geeft vanuit het achterbeen en daar ook handig mee uit de voeten kan. Stap is nog even wisselend. Het eerste gedeelte was nog een klein beetje meer spanning en minder door het lichaam dan dat laatste, waar die lijn nog volgt en dan ook achteraan sluit. Dan is het ritme ook interessanter. In galopperen heeft het paard heel veel achterbenen en veel techniek. Alleen kan daarin dan nog wel ook meer versnellingen gebruiken. Dat hij een keer wat meer schakelend vermogen kan laten zien. Het is nu nog meer vooruit dan terug. Maar wel kwaliteit. Dat hebben we ook in de overgang, of in het schakelen meegenomen. Dat hij de overgang gewoon nog iets onhandig is. En daarin gewoon directer kan reageren en meer gesloten kan blijven. Als ook in het schakelen in draf en galop. Krijgt de volgende cijfers vandaag. Stap 6,5, draf 7, galop 7,5, houdingbalans 7,5, souplesse 7, schakelen 6,5 en impuls een 7 komt daarmee op een totaalscore van 77,5 punt. Oké, om ons wakker te houden gaan we weer terug naar de rijproef. Als het goed is dit nummer 16 Brecht H. Wordt volgend door Jelmer Ketelaar. We beginnen met succes.
hebben gekeken naar Brecht H. met Jelmer. Fijn voorgesteld, Jelmer. Heel lichtvoetig beeld en een vanzelfsprekend beeld. Het paard laat zich ook fijn werken en je kunt ook daar onderweg makkelijk schakelen en hem op eigen benen houden en daar ook echt gebruik van maken. Dus dat heb je ook goed gedaan. Dat is in het draven wel makkelijker dan in het galopperen. Hij heeft een heel lichtvoetig beeld in het draven en gebruikt daarin zijn lichaam. Kan nog een keer sneller en krachtiger in het achterbeen, maar reageert wel heel bruikbaar. Galopperen kan hij daarin nog losser door het lichaam en rechtsom is dat al wel beter dan linksom. Alleen kan hij daarin ook dat vanuit de achterbeen sneller en met meer buiging gebruiken. En dat is ook wat in het stappen, dat hij toch nog iets meer lichaamsgebruik kan houden, waarmee hij ook mooier vanuit de schouder de pas afmaakt. We geven de volgende cijfers daarvoor. Stap een 7, draf een 7,5 en galop een 7. Houding balans een 7, souplesse schakelen een 7 en impuls een 7,5. En komt ermee op een totaalscore van 79,5 punt. Gaan we nu weer verder met de manproef. Ik denk nummer 19. Ja, we krijgen nu Gaukjen samen met Hendrik Eppinga in de baan. Hendrik, succes met de proef.
verrichting van Goukjen voor. Wij zagen een royaal gelijnd paard, mooie houding. Een lang gelijnd paard, maakt in de draf mooie techniek in de benen. Het achterbeen mag dan nog wat actiever, dat het achterbeen nog meer gaat aansluiten. En dat hij dan ook in de draf wat gemakkelijker kan schakelen. Dat kost hem best nog moeite. In de galop maakt hij heel veel techniek in de benen, veel buiging in het achterbeen, springt ook goed onder. Het paard mag in het geheel nog wat meer balans krijgen. De stap, daar geeft hij een wisselend beeld in. Hij stapt vaak kort lang, dus daar kunnen we helaas geen hoog cijfer voor gaan geven. Ik wil wel toevoegen, durf hem de volgende keer gewoon nog iets brutaler voor te stellen. Want dan is ook zeker het cijfer in de draf te verhogen. En ja, of de stap of er een stukje spanning is. Want af en toe komt hij ook gewoon nog wat groen over. En dan is hij nog vaak even wat slingerig in het doen. Dus het is gewoon een tip, stel je hem weer voor, durf hem nog wat brutaler voor te stellen. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 5, de draf een 7, de galop een 8, houding in balans een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 74,5. Volgende combinatie in de baan is Hanne T. van het Poppelplannen, voorgesteld door Age Okkema. Age, als het zover is, mag je starten. Ja, want we missen de nummers bij jou.
dopperplannen, voorgesteld door Age Okkema. We zien een hele luxe merrie, wat heel lichtvoetig beweegt. En goede techniek in de benen heeft. En dan in het begin van de verrichting zeggen we, wat kan de merrie gewoon heel gemakkelijk schakelen. Maar je moest er wel hard voor werken eigenlijk. We zullen wel gewoon graag zien dat de merrie iets meer go heeft. En dan wordt het beeld nog, blijft even wat vanzelfsprekender. We zien een draf wat gewoon mooi lichtvoetig is. Veel techniek, veel balans, mooi voorbeengebruik. De galop heeft hij ook veel buiging in het achterbeen, met name linksom. En dan rechtsom krijgen we even zo dat het moeizamer wordt en dan krijgt het ook net wat minder uitstraling. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 7, voor de draf een 7,5, de galop een 7, houding balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en de impuls een 6. Geeft een totaalscore van 77 punten. Gaan we verder met nummer 21, Hanna van der Demro Stables, voorgesteld door Udo de Haan. Udo, als je voor bent, gaan we starten.
proef van nummer 21, Hanna van de Demro Stables met Udo. Voor ons wel een beetje lastig om een goed beeld te vormen, want het is eigenlijk een beetje een wisselend beeld. Ten eerste gaat het niet helemaal vanzelf, heb je er nog best wel werk van Udo, maar heeft hij wel mooie momenten. En heeft hij in stap en draf ook wel gemak en handigheid. Galopperen kost nog wel meer moeite, wat best wel raar is als je dan zo makkelijk erin rolt en meteen zeg maar balans en ritme hebt in de eerste galopsprong, wat je eigenlijk dan niet vol kunt houden, dat hij een beetje meer blijft dragen en in één ritme door blijft rollen en daarin dan ook makkelijk schakelt. Dus we zouden eigenlijk willen dat het paard iets meer vanzelf blijft lopen, iets meer in balans, die mooie momenten langer vol kan houden, dat hij daarin ook meer draagt en schakelt, dat hij zijn lichaam iets meer gebruikt en iets meer vanzelf blijft gaan. Basisgangen voldoende, maar eigenlijk de rest van de verrichting kost hem nu gewoon nog te veel punten om een voldoende score te halen, helaas. Hij krijgt de volgende punten: stap 7,5, draf 7, galop 6,5. Houding balans 7, souplesse schakelen en impuls een 6,5 en komt daarmee op 75,5 punt. Hebben we de volgende combinatie in de baan, weer zonder nummer, maar ik denk dat het nummer 22 is, Iekje van Alderiet. Voorgesteld door Age Okkema. Age, succes met de proef.
Nu in de baan nummer 25, Dieke van het Lansink, voorgesteld door Jelmer Chardon. Jelmer, succes. Zeker aan. 2-2-1.
Politieke van het Lansing met Jelmer. Actief voorgesteld, Jelmer. De paard kan het ook verwerken. Dat je hem zo naar voren blijft oplossen. Ik vind het ook handig dat je dat doet. Alleen wat dan nog wel lastig is in dit geval is wel mooi die neus te houden en hem open in de richting te houden. Sowieso het eerste gedeelte van de proef. Het is nog een beetje moeilijk om de hand een beetje op te zoeken en meer verbinding te maken naar die hand. Dan heeft hij wel heel veel techniek in het lopen, in draf en galop. Dan blijft hij vanuit het achterbeen komen, maar dat is nog meer te gebruiken als hij de hand meer opzoekt en nog meer opent aan die voorkant. Maar alsnog schakelt het paard makkelijk en vertrekt direct vanuit het achterbeen in een overgang. Het stappen is nog wel iets afgepast, zeker het eerste gedeelte van de proef waar hij de hand te weinig op kon zoeken. Het laatste gedeelte was een stuk meer ontspanning en verbinding. Krijgt de volgende cijfers: stappen 6, draf en galop een 8, houding balans 7, souplesse 7,5, schakelen 8, impuls een 7 met een totaalscore van 80,5 punten. Gaan we verder met een paard van Agen. Welke heb je mee, Agen? Nummer 24. En 22 is er niet. En Yveske T. Die is gestopt. Even zien, dan hebben we nu. We gaan weer terug. 24. Ja, nee hoor, ik kan het gewoon niet bijhouden. 24, Hendrikje D. En succes met de proef. EV1 Groningen.
Sorry, het duurde even. Dit was Hendrikje D met Agen. Royale Mary, paard met een heel mooi voorkomen en een mooie houding. Nog wel iets groen ogend en ook wat vooral naar voren komt in scheefheid, dat hij eigenlijk vaak rechtsgesteld blijft en daarin iets uit balans naar links weg wil lopen. Wat lastig is, met name in beide kanten galop, om te regelen dat hij in balans zichzelf draagt en makkelijk schakelt. En ook het eerste stukje stap waarin hij dan eigenlijk zich een beetje vastzet en erg scheef is, waardoor je niet aan die stap kunt rijden. Maar eigenlijk is het wel goed te corrigeren en laat hij zich goed rijden en is zeker het laatste gedeelte stap heel veel fijner en beter naar die hand toe gerekt. Alleen kan hij daarin ook nog wel meer ruimte maken, maar dan is het de stap correct. Dus paard met kwaliteit, maar nog wel wat te groen in de africhting. Krijgt de volgende cijfers. Stap een 6, draf en galop een 7,5. Houdingbalans een 7. Souplesse 6,5. Schakelen 7. Impuls een 7,5. En komt daarmee op een totaalscore van 77 punten. Volgende paard in de baan is nummer 27, Yveske Rinske L. Voorgesteld door Hendrik Eppinga. Hendrik, succes met de proef.
Yveske Renske L, voorgesteld door Hendrik Ebbinga. Hendrik, jij begon goed actief aan de proef. Dat kwam de draf zeer zeker ten goede. Waar het paard nog moeilijk vindt, hij laat op zich heel mooi techniek wel in het achterbeen zien, maar hij moet dat nog zien te combineren met wat meer lichaamsgebruik. Want dat achterbeen is actief, maar doordat hij zich in het lichaam nog niet loslaat, kan hij nog niet genoeg gedragen worden. En dan is hij in de galop eigenlijk nog zo groen, dat nog gewoon heel moeilijk te beoordelen is. Ja, hij moet gewoon nog meer aan de hulpen komen, dat hij ook in de galop gewoon meer ritme kan houden. De stap op zich stapt correct, maakt wat overstap. We willen ook nog wel dat hij zijn lichaam iets losser laat. Maar daar zit zeker nog winst te behalen. Maar het is nog even de graad van de africhting waar het vandaag nog wat moeilijk maakt. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Dus voor de stap een 6,5, de draf een 7,5, de galop een 6... houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6,5 en de impuls een 6. En dat is dan vooral omdat de galop erg moeizaam ging. Het geeft een totaalscore van 72 punten. Wij gaan door met de volgende combinatie. Wij gaan ervan uit dat dit nummer 26 is. Yveske T, Age Okkema. Je mag starten. Succes!
Lefke T, voorgesteld door de Agen Okkema. We zien een paard wat zich weet te presenteren, veel front. Dat zit hem soms ook een beetje in de weg, dat hij nog net te weinig ruggebruik heeft. En heeft hij soms ook wat moeite met de balans. En dan is in de draf zie je hem soms even kleine rommeltjes maken in de beenzetting, maar vooral in het voorbeen. Maar dat heeft dan te maken dat hij zich dan toch nog even wat vasthoudt in het lichaam en net te weinig de rug gebruikt. In de stap maakt hij ook even moeilijk mee. Dan zal hij echt meer de hand moeten volgen, want hij blijft erg kort stappen en is daar ook niet altijd even stabiel in. Dan hebben we ook vaak nog een keer rechtsachter een keer een kortere pas maken. Het paard laat wel erg veel techniek zien. Ook in de galop veel techniek in de benen. Dus aandacht besteden voor dat stukje meer ruggebruik. Net meer naar de hand toe willen lopen. En dan komt er wat meer balans in. En dan zijn de punten zeker nog hoger te halen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 5,5 voor de stap. Een 7 voor de draf. 7,5 voor de galop. Een 7 voor houding en balans. Souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls 7,5. Geeft een totaalscore van 75 punten. Even kijken, krijgen we nu Jelmer? Gaan wij verder met nummer 29, Floris van de Dijkman starten, voorgesteld door Jelmer Chardon. Jelmer, ik mis hier een jurylid. Even een momentje, moet even kijken als hergen. Oh, ik kom weer aan. Jelmer, je mag starten. A, ik zie komen, arbeidsdraf, C, 9,5. Hey,
gekeken naar de verrichting van Floris van Dijkerman in Steyerte. Voorgesteld door Jelmer Cordon. Een heel stoer paard. Veel techniek in de benen. Veel go. Even opletten dat het tempo soms net niet te hoog komt. Dat hij in balans kan blijven. Paard met veel front. In de galop zien we de linker galop dat hij heel erg al meer richting verzamelde galop wil komen. En dat we zeggen van hier moeten we even op letten dat hij wel voldoende naar voren blijft springen. En de rechter galop daarentegen die is juist nog weer wat meer voorwaarts waar we wel wat meer gedragenheid in willen zien. Waar het paard vandaag erg veel moeite mee had, dat was de stap. He, wou de hand totaal niet volgen, het blijft erg kort in de stap en geeft daarin ook een wisselend beeld en kan gewoon geen bodem pakken. We moeten meer gaan schrijden, meer ontspannen, meer lichaamsgebruik gaan tonen. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 5, de draf een 7,5, galop een 7,5, houding in balans een 8, souplesse een 7... Schakelen een 7 en de puls een 7,5 geeft een totaalscore van 77,5. Dan krijgen we de laatste minner in de baan en dat is Isa van de Marbohoeve, voorgesteld door Age Okkema. Age, je mag starten.
Dat was de laatste memproef van vandaag. Isa van de Marbohoeve, voorgesteld door Age Okkema. Voor ons wel een beetje een lastige combinatie om te beoordelen en om goed onderbouwen wat we waarom geven, eerlijk gezegd. Want we hebben wel het idee dat het paard kwaliteit genoeg heeft, maar ja, je beoordeelt aanleggen, maar je moet wel enigszins zien of beoordelen wat je vandaag ziet. En dan is het stappen echt nog wel een beetje wisselend en zou die meer vanzelf over de rug naar de hand toe moeten lopen. Ook om een constante beeld te hebben en meer door het lichaam te gaan schrijden. Wat eigenlijk nu nog te weinig vanzelf gaat. Draven heeft het paard heel veel achterbeen, maar kan daarin ook nog makkelijker een constant beeld hebben en meer van de hand af op eigen benen in balans lopen. Dan komt het schakelen en de overgangen ook beter uit de verf. En galop heeft hij echt wel techniek, maar is hij nu nog zo aan het zoeken naar balans en heeft hij snelheid nodig. Daar heb je niet een moment dat je denkt, oh ja, daar loopt hij in balans en draagt hij zichzelf, terwijl de techniek er wel is. Krijg daarom de volgende cijfers. Stap een 6, draf een 7, galop een 6,5. Houding balans 6,5, vooral vanwege de balans. Souplesse 7, schakelen 6,5, impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 72,5 punten. Gaan we verder met de eerste combinatie van de tuigproef. Dat is Ifke LG, voorgesteld door Suzanne. Suzanne, succes met de proef. Wij verplaatsen ons even.
Dat was de tuigproef van Yveske LG, voorgesteld door Suzanne Wind. Een paard met ontzettend veel inzet en ijver, wat hem in de stap in de weg zit, waardoor hij heel moeilijk tot rust komt en iets van stap laat zien. Dat duurde wel lang. Verder in de draven is die energie heel bruikbaar en laat het paard hele mooie momenten zien. Het is soms nog iets lastig om wel gesloten te blijven en daarin vanuit het achterbeen te blijven draven. En dan iets te veel snelheid te maken waarmee hij iets balans verliest. Dat is een klein beetje zoeken nog, maar liet hele goede dingen zien en heel veel kwaliteit. En schakelt daarin makkelijk. Dus de momenten dat hij in balans gesloten blijft en zich draagt op het achterbeen, heeft hij heel veel techniek over de benen. En ontzettend veel instelling. Krijgt de volgende cijfers. De stap een 5, draf voorbeengebruik een 8. Draf achterbeengebruik een 7. Draf zweefmoment 7,5. Houdingbalans 7. Front 7,5. Souplesse 7,5. Impuls 7,5. Ik heb nog niet de totaalscore waar die op komt, maar dat volgt. Bedankt voor je verrichting, Suzanne. Zijn we in afwachting van de laatste deelnemer van vandaag in de tuigproef. Dat is Age Okkema met Hendrik van der Ridderdiek. En Suzanne, je totaalscore komt uit op 79 punten. Recht gaan.
30 Hendrik van de Ridderdiek, voorgesteld door Agen. Paard met veel voorkomen. In het begin nog iets gespannen in het stappen, later kon hij iets meer zijn passen afmaken en daarin meer zijn ritme vinden. Heel mooie voorhand, veel techniek in het voorbeen. Zou willen dat hij nog iets meer tot dragen komt en minder snelheid maakt. Dat hij het achterbeen meer gebruikt en meer gesloten blijft in het geheel, ook in het schakelen. Maar dat is ook een stukje kracht en leeftijd. We geven de volgende cijfers: stappen 6, voorbeengebruik 8, achterbeengebruik 6,5, zweepmoment 6,5, houdingbalans 7, front een 8, souplesse een 7, impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 77,5 punt. Goed, sluiten we daarmee deze IBOP-dag af. Alle deelnemers bedankt voor de moeite en wat jullie hebben laten zien. En tot de volgende keer.